Van 18 tot en met 24 januari is het de Week van het Snoepgoed. Het doel van de initiatiefnemers is om deze week de net zoene tussendoortjes te vervangen door verantwoorde alternatieven. Want hoewel de snoepje op zijn tijd lekker is het net zo goed. De grootste boosdoeners zijn vooral als een poederhaast er heel volle in zit en dat is naar die eerste 2 net stapje kist. Dus als er heel volle van is, dat is het slechtste. Onderling verschillen de soorten snoep net zo volle, want de meeste bestaan gewoon grotendeels uit suiker. En de producten met chocolade zit wel vaak heel veel vet nog extra bij in. In tussendoortjes, als koekjes, chocolade en snoeppersgoed, zit een protte suiker. En dat is net goed voor de zoenens. Ook geleidelijk on krijg je dan steeds meer een vetlaagje in je lichaam. Vooral als je buik wat dikker wordt, dan krijg je een vetlaagje om de organen. En dat stuurt eigenlijk allerlei processen in de war. Diabetes ontwikkelen kist, hart- en vaatziekten risico vergrootst. Maar ik kanker krijgen kist. Het steenlitten van tussendoortjes is voor een soort mensen lastig. Dat komt vooral door de zoekers. Maar er binnen wel handige tips die te verzorgen dat ze steenlist. Net maar direct tajaan on een zin in iets. Maar denk er even bij, is het wel echt een rommelend maaggevoel? Of zit het meer tussen mijn eeren dat ik denk, ik ga zin in wat. Dus door daar wat structuur in om te brengen. En terug te zeggen van maar eens een keer iets tussendoor op iets, midjes een keer iets tussendoor en Jonas nog een keer. Dat moet het best kennen. Daarnaast is nog heel wat oors belangrijk. Het is gewoon moeilijk, want ja, snoep is lekker. Maar als het voor oren wordt, het gaat erom dat het in ieder geval zelf achterstjest. En dat het tevreden bent met lietse stapjes in de goede richting. Dus dat is net denkt van en nou snoep ik nooit meer, nou leer ik het al eens in. Terwijl je het wel heel lekker vindt, dat rest uiteindelijk net op. Op een gegeven moment dan neem je toch weer een snoepje en dan denk je, let maar zitten, het is me net leuk, ik stap maar bij mij en ik snoep maar weer lekker terug. Het is natuurlijk heel goed om te zeggen van ik nou oors, misschien wel 3 of elke dag eens een graai en een drop wat doch. Ik probeer dat te verminderen naar 1 of 2 keer dijs. Dat maakt dus wel, maar toch het gewoon minder. Zo nou en dan een hapje tussentro is net zo slim. Want elke nien docht dat wel eens. Ik hou net van alle snoepjes. Ik hou wel van een stukje chocola. Ja. En dat krijg ik natuurlijk op zijn tiert wel eens een keer.